In de studio, mijn dames en heren, zit Richard Neal. Hello, Mr. Neal. Hey. How is it? Ja, oké. Ja, oké, bye. Ja, thank you. Dat is dan Engels, we doen het Nederlands. Richard Neal, de naam, of de man achter Richard Neal is natuurlijk Frans Bronswaard. Laten we eerst eventjes beginnen bij Richard Neal. We doen het dan maar gewoon even in het Nederlands, met je goed vinden. 45 jaar geleden scoorde Take Me To The Water een tipparade-notering in Nederland als Richard Neal. In 2009 heb je een album uitgebracht met al die liedjes van Neal daar nog op. Waar dit onder andere ook op staat. Song on the Shelf. Is dat, met welke reden heb je dat album toen uitgebracht, Richard? Dat is veroorzaakt door Leo Blokhuis. Ja? Die heeft Don mij, Leo? Heeft mij zogenaamd herontdekt. Een film van de AVRO, waarop ik dat nummer zing. Mm-hmm. En ja, die vond hij fantastisch. Dus hij haalde mij in dat programma, in dat jubileumprogramma 50 jaar Nederpop. Met Matthijs van Nieuwkerk. Mm-hmm. En ik ben in de uitzending geweest, ben ik gebeld en zo. En daarna is er een album uitgebracht door Universal, waar onder andere dit nummer ook op stond. Mm-hmm. Dat was aanleiding om van mijn archief, want ik heb een enorm archief, Ja. om daar toch 22 nummers van te kiezen en op een cd uit te brengen. Wauw. Een soort overzicht van Richard Neal. Ja, van die afgelopen 30 jaar zeg maar. Ja. Nou, Take Me To The Water al uit 71, 45 jaar geleden. But all the people need other people to take to give away. All the people need other people to let them hear you say, take me to the water, let the sun shine in. Take me to the water, let it shine on me. Richard Neal, leuk. Maar je bent natuurlijk Frans Bronswaard. Bekend van bijvoorbeeld Twin Studios. Je eigen opnamestudio waar je ook je eigen muziek maakt. En de reden waarom je nu hier bent is dat er een nieuw album uit is onder de naam Frans Bronswaard. All Right For Us is een liedje gemaakt over de vluchtelingen. En dat staat op dat album, maar daar zit een heel album aan vast. Dat is een beetje de trekker, zeg maar, van dat album. En dat is de reden dat we je hebben uitgenodigd. Want we willen eigenlijk wel eens weer kennis met je maken. Je hebt namelijk veel meer gedaan met muziek als Richard Neal. Nu dan als Frans Bronswaard, je nieuwe album. Mensen kennen wellicht de combinatie Graus en Bronswaard, waar je al 3 albums mee uit hebt gebracht, samen met collega Graus. En daarmee ben je nu ook bezig om weer een nieuw album te gaan releasen, heb ik begrepen. Ja, we zijn aan het 4e album bezig. Ja. Nog niet op de helft, nog net niet op de helft. Dus dat is iets voor later dit jaar dat het uit moet gaan komen? Absoluut. Nou, Ja. Oké, daar wachten we nog even op. Dan eerst nu je eigen plaat. Je eigen cd die nu uit is onder Frans Bronswaard. Zo gaat hij ook out in the open, zeg maar. Wat is de titel van die plaat geworden? 40. En dat heeft niks met je leeftijd te maken? Nee, dat heeft niks met mijn leeftijd, want daar ben ik ver bovenuit. Ja. Maar de songs die erop staan, zijn op een paar na, zijn die uit die tijd. Gemiddeld zijn ze 40 jaar oud. Oké. De nummers. Dus zijn eigenlijk uit mijn eigen oude repertoire heb ik 11 songs gekozen en opnieuw gearrangeerd en opnieuw opgenomen. Ah, oké. Dus ik wou dat gewoon een keer overdoen. En dat zijn dan gewoon liedjes die jij onder je eigen naam ooit eens gemaakt hebt? Ja. Of ooit al uitgebracht hebt? Of? Tussen 1970 en 1980 heb ik die geschreven. En nu heb ik ze opnieuw gearrangeerd. En dat staat ook verder allemaal weer los van het Richard Neal tijdperk? Ja, het is wel uit het Richard Neal tijdperk eigenlijk. Mogelijk als ik toen een album had mogen maken, hadden ze er daarop gestaan. Maar je hebt ze nooit uitgebracht? Nee, ik had ze nooit uitgebracht. Alleen nu dan met de nieuwe arrangementen? Juist. Wat goed, wat mooi. Nieuwe plaat van Frans Bronswaard, 40 heet die. Of dat is dan gewoon internationaal, of spreek je er gewoon uit als 40? Of 40? Ja, het is wat je wilt hoor. Maakt jou niet veel uit. Nee. All Right For Us staat erop als single, als trekker van de plaat. Een liedje over vluchtelingen. Blijft helaas actueel. Wanneer kwam je op het idee om dat liedje te maken? Nou, vorig jaar. Ik had een stuk muziek waar nog geen tekst op had. Mm-hmm. En ik wou er iets mee doen, want ik vond het een lekker stuk muziek. En het was net in die periode dat ik toch echt iedere avond naar het nieuws zat te kijken. En het vluchtelingenprobleem. Wat ik toch wel een heel serieus probleem vind. Ja. En op een gegeven moment kwam de tekst gewoon. Ja. Gewoon helemaal zelf ook arrangement gemaakt, zelf tekst, alles zelf gedaan. Alles gespeeld, ja. Ja.
En dat is mooi als je een eigen studio hebt. Dan hoef je ook niet te gaan leuren of te gaan zoeken. Dan kun je gewoon zeggen van... ik ben er even naar achter en ik gewoon weer. Hè? Precies. Ja. Fantastisch, man. Vraag maar aan mijn vrouw. Ja, die heeft jou weinig gezien in die tijd, denk ik. Dat thema duidelijk, waarom je dat gekozen hebt, de actualiteit. Ik zei net al, helaas blijft dat ook actueel. Dus nu die nieuwe plaat er is, dat nieuwe album er is... met die 11 tracks... Ja, het liedje is er dan al even... maar het wordt wel nog steeds gezien nu als de trekker van 40. Ja. En wat krijgt dat voor de rest van vorm? Gaan wij die Frans Bronswaar ook op bühnes zien? Ga je rondtrekken? Ga je optreden? Ja, dat is op dit moment dus even de vraag. Dus ik ben al gevraagd voor optredens. En ik moet natuurlijk wel een band om me heen hebben. Dat is natuurlijk toch wel even nodig. Op de cd doe ik alles zelf. Alle zang en instrumenten. Knap. Ik heb al links en rechts muzikanten geport of ze mee willen doen. En daar wordt positief op gereageerd. Dus ik vermoed dat er na carnaval ergens in maart een cd-presentatie plaats zal vinden. En binnenkort kom ik waarschijnlijk ook in het programma De Stemming van Fons Geraerts. Oh, bij de collega's van Alleen. Oké. Hey, en dan kan ik me voorstellen, Frans, dat er bijvoorbeeld van de zomer zoiets is als Park City Live, waar natuurlijk ook bands uit hier optreden. Ja. Ik zou me kunnen voorstellen dat daar het album integraal gespeeld gaat worden. Ik zou dat precies ook kunnen voorstellen. Hans-Paul Nieskens, als je dit hoort, denk eens even aan Frans Bronswaar. Ja. Die daar even een album komt presenteren met zijn band, die dan tegen die tijd toch wel gevormd zal zijn. Dat zij gezegd. Ja, mooi. Dat is bij deze dan... nou, in de pocket weet ik niet, maar ja. Frans, nou hebben wij hier bij RTV Parkstad... in mijn radioprogramma Los tot 6... wat ik dagelijks mag presenteren tussen 3 en 6... sinds enkele maanden een schijf. We noemen dat de Limbo-hit. Domweg omdat we eigenlijk even geen betere naam konden verzinnen, konden bedenken. Dat wil zeggen iets wat in Limburg gemaakt is. Iets van hier. Iets wat hier gemaakt is. Liefst in de Parkstad-regio. Nou ja, goed. Frans Bronswaar uit de Parkstad-regio. Richard Neal komt daar ook vandaan, trouwens. Dus ik heb gemeend om All Right For Us deze week een weekje door te trekken. En te draaien als de Los tot 6 Limbo-hit, als je dat goed vindt. Dat vind ik zeker goed. Ja. Nou, gaan we dat bij deze even doen. We gaan hem draaien. Ik vond het erg leuk dat je er was, Frans. Ik wens je alle succes. En als er meer bekend is over je band, et cetera, laat het ons weten en kom terug. Je zult vermogen. Dankjewel.